De strooiers staan nog in het hok en er leidt zo'n 500 ton zaatkleer op steunpunt Dokkum. Deze winter hebben de strooiers en hardenbestuurders het nog net bepaald heel druk gewoon. Zeker net als je het vergelijkt met verleden jaar, zeg maar. Dit hier wat dat betreft nou wat een rustige winter. Maar we hadden toch al zandje een keer uit West. Van 1 oktober, het strooiseizoen begint op 1 oktober. Het moet nota zandje een keer hebben we ritje maken. Is dat nou meer als minder als vergelijkbaar met andere jaren? Nou, in dezelfde periode als verleden jaar hebben we het een keer zo vaak uit West. Hebben we het haast 30 keer uit West. Dus er zit wel wat verschil in. Maar we hebben wel zo'n hele rustige winter. Omdat we een hele winter maar 20 keer hoeven te strooien. Het is heel ongelijk natuurlijk. De winter is ik nog net onzien, maar voor de provincie budget het vast net dat zij nou al spreken van een rustige wintertijd. We zijn begin februari, maart roert zijn staart, april doet wat hij wil, al die zegjes kist wel. En rond het vriespunt kent het alles wat op plaatselijk opvriezen altijd heel helder is. Dus ja, ik verwacht echt nog wel dat wij een paar keer nog een ronde meidje maken in Friesland. Ja? En dus is het scherp blijven. Onder de tarrieding leidt dat zeker net. Voor 1 oktober hebben we de strooiers testen, hebben we de scootboarden al je fashion vernaaien onder flappen steeds maar. Hebben we zo'n immers paraat, hebben die het materiaal gecheckt voor de winter. Dus we zijn van 1 oktober eigenlijk altijd paraat.